Duizenden Zeeuwen hebben stormschade. Ja, ik krijg niet anders dan appjes voor hulp. En dat vind ik wel heel mooi. En verder in deze Zeeland nu. Doorcijpelend water en trillingen door het kanaal. En Kees Vreeken probeert het opnieuw in Terneuzen. Goedenavond. Voor de 6e achtereenvolgende dag dendert er een storm over Zeeland. Franklin dit keer. We dachten misschien dat we met Eunice vrijdag het ergste wel gehad hadden. Maar daar komt dus deze storm nog eens overheen. De schade is groot, in Anna-Jacobapolder bijvoorbeeld. Een loods in Anna-Jacobapolder is door de wind volledig in elkaar gestort. En brokstukken veroorzaakten veel schade, zoals hier aan de kerk verderop in het dorp. Er is niemand gewond geraakt, maar de eigenaar is erg geschrokken. Zoals je hier ook ziet, isolatie, brokken en stukken dak. Denk je, ja, als ik het zo bekijk, ik ben geen expert en die komt uiteraard van de verzekering. Dus we gaan dat bekijken, maar in mijn ogen is de schuur gewoon, laten we het populair zeggen, totaal los. En dan is Gert-Jan vandaag ook nog jarig. Ja, dat is niet echt een heel leuk cadeautje, maar ja, ik krijg niet anders dan appjes voor hulp. En dat vind ik wel heel mooi. Ook op andere plekken was er schade en overlast door Franklin. Kijk naar deze beelden van de Vlissingse boulevard, waar auto's door de harde wind van Franklin flink last hadden van het opgewaaide zand. En ook de schuiven van de Oosterscheldekering gingen vandaag een poos dicht. En dat was voor de 30ste keer sinds de Oosterscheldekering halverwege de jaren 80 werd geopend. Bij schadeverzekeraars staan de telefoons, zoals ze dat dan zeggen, inmiddels rood gloeiend. Er kwamen heel veel meldingen binnen. Maandagmorgen stond de teller op 2000 en we staan nu halverwege de dag op 3000 schademeldingen, waarvan 1600 voor Zeeland. Dus we zullen vanavond ook met man en macht moeten overwerken om dat allemaal in goede banen te leiden. Herstelwerkzaamheden konden niet worden uitgevoerd dit weekend en dat zorgde voor nieuwe problemen. Niet alle daken waren gerepareerd. Dus we zien nu eigenlijk een combinatie van stormschademeldingen en waterschades binnenkomen. Hoeveel al die schades gaan kosten is nog onduidelijk, maar Goedheer kan wel een schatting maken. Ik denk eerlijk gezegd dat dit vele miljoenen zullen gaan zijn en misschien wel 3-4 miljoen euro schade. Veel schade dus door Franklin, die natuurlijk ook hersteld moet worden. Bij deze dakpannenhandel in Middelburg stromen de bestellingen binnen, ook vanuit het buitenland. Klopt, in de Franse grensland, daar is het echt heel heftig geweest. De Belgische kust en ook van Amsterdam, Limburg ook, regio Limburg, Noord-Limburg. Ook wel opvallend natuurlijk dat daar dan toch ook veel schade is geweest. Je bent natuurlijk zakelijk bezig, dus het is voor ons is natuurlijk hartstikke mooi. Het is mooi meegenomen en dat is, je doet het niet voor niets. Maar het is ook wel heel erg mooi dat je de mensen kan helpen, vind ik ook. Ja, ze komen toch een beetje in paniek hier naartoe en dan zie je ze met een blij gezicht weer weggaan. En tot zover Storm Franklin voor dit moment. Zoals gezegd, de schademeldingen komen nog steeds binnen bij de verzekeraars. Blijf dus op de hoogte via onze site en onze app. Naar een andere schade nu. Schade in en aan woningen, landbouwgrond die te nat en te zout is. En sinds kort ook trillingen in de nacht die scheuren veroorzaken. Inwoners en boeren in en rond Sluiskil hebben er naar eigen zeggen meer dan genoeg van. En daarom luiden ze opnieuw de noodklok. Bijna een jaar nadat toenmalig minister Koren van Nieuwenhuizen het dorp bezocht. Dit is het kanaal van Gent naar Terneuzen en in het water zit een damwand die het water moet tegenhouden. Omwonenden hebben het idee dat het water onder de damwand doorkomt. Want als ze in hun tuin een stukje grond opsputten van zo'n 20 centimeter diep, dan stuiten ze op een laagje water. En niet alleen inwoners hebben daar last van. Je ziet het hier al dat het behoorlijk nat is. Het probleem is zo groot dat we hier eigenlijk met goed fatsoen eigenlijk niet meer kunnen boeren. Afgelopen jaar hebben we ook wat rot gehad in de aardappels, ook door de wateroverlast en op plekken niet kunnen rooien. Even verderop in Sluiskil is er naast de wateroverlast nog een probleem bijgekomen. Er is last van trillingen. 'S Nachts werd ik wakker. Ik denk, ik drink geen druppel. Dus ik denk, ik weet niet wat er aan de hand is met mijn huis. Het leek wel een woonboot. Ik krijg allemaal van die schuren. Hier van achter, ook van voren. Omdat het gaat allemaal zakken. Trillingen, zou ik maar zeggen. En veel last van wateroverlast en vocht. Hoe voelen die trillingen? Lijken ze zware onweersbuien, zou ik het zo zeggen.
En in de Sluiskil staat politiek verslaggever Heiko Strieman. Ja, Heiko, vandaag kwam Kamerlid Christoffer van de SGP dus polshoog te nemen. Zeker, en luisteren naar de boodschap van de mensen hier. En die is vrij duidelijk. Er moet nu iets gebeuren. Ze zijn hier een jaar verder. Er is weinig veranderd. Maar de problemen zijn zich blijven opstapelen. En dus vindt men hier dat er nu echt iets moet gaan gebeuren. Ze willen oplossingen zien. Naast mij Christoffer van de SGP. Meneer Stoffer, wat kunt u hem bieden? Nou, we hebben vandaag gezien hoe groot die wateroverlast hier is. Bij Boer Goedhals, waar we nu staan, 18 hectare grond, waarvan 7 hectare gewoon door het water niet te gebruiken is. Ja, dat kan niet. We zijn in het oude Sluiskil geweest, het oude dorpsdeel. Daar zie je dat de muren gewoon allemaal schimmels hebben en dergelijke. Dus ja, ik vond het vandaag echt naar om te zien. En wat gaat u nu doen? Nou, wat we heel specifiek gaan doen. Ik had het niet eerder gezien. Ik had het ook niet eerder gehoord. En dat zegt al wel wat, hè. Dus wat denk ik heel belangrijk is, dat we in Den Haag gewoon aankaarten. En gaan vragen om van, ja, wat ga je doen, minister, aan onderzoek. Om te kijken, waar komt dit vandaan? Want dit komt uit het kanaal, dat is helder, hè. En wat kun je er ook gewoon aan doen? En dan zo snel mogelijk oplossingen, ook wat u betreft? Ja, goede oplossingen. Kijk, want je kunt een hele poos praten en denken we gaan eens wat onderzoeken doen en we doen een commissie enzovoort. Nee, gewoon praktische oplossingen. Door of die damwanden in het kanaal aan te pakken, of te zorgen dat je een andere oplossing in die bodem zoekt. Of gronden afwaardeert, daar hebben we vandaag ook over gehad. Je kunt ook wat anders doen op die grond. En dat gaat u tegen de minister aanhouden? Nou, dat gaat de minister aanhouden, maar ook gewoon een vraag om daadwerkelijk met echte oplossingen te komen. We gaan het volgen, dank Christoffer. Graag gedaan. Ja, duidelijke taal zou je kunnen zeggen. Al zullen de inwoners van Sluiskil pas echt gerust zijn als er ook echt een duidelijke oplossing ligt. Zeeland moest het als vakantieprovincie ook afgelopen jaar weer hebben van Nederlandse vakantiegasten. Belgen en Duitsers bleven door coronamaatregelen opnieuw massaal weg, blijkt uit jaarcijfers van het kenniscentrum Kusttoerisme. Nederlanders boekten in 2021 voor het eerst meer dan 1 miljoen hotelovernachtingen in Zeeland. En ook waren er meer dan 5,6 Nederlandse overnachtingen op Zeeuwse vakantieparken. Het CDA heeft Kamervragen gesteld over de Breda-bus, de lijn tussen Hulst en Breda, die onder andere door Zeeuwse studenten wordt gebruikt. De provincie Zeeland wil de bus schrappen omdat die de komende jaren 1,6 miljoen euro kost, 2 keer zoveel als gedacht. Het CDA wil dat de staatssecretaris van Infrastructuur de provincie Zeeland overtuigt de Breda-bus te handhaven. Kees Freke heeft zich verkiesbaar gesteld voor de komende gemeenteraadsverkiezing in Terneuzen. Jarenlang maakte hij daar zijn collega's in de raadzaal moeilijk. In 2018 werd hij niet herkozen, maar nu probeert hij het gewoon opnieuw met de nieuwe partij bondgenoot Kees Freke. Mijn god, wat is dit? Zo kenden we Kees Freke in de gemeenteraad van Terneuzen. Jarenlang was hij de luis in de pels. Hey, kijk eens, ik vind nog een mooi oud artikel, zeg. Een dwarse man. Ja, een dwarse man, ja. Dat is een enorm compliment. Het is namelijk zo, als je een goede spoorbaan hebt, die kan niet zonder dwarsliggers. En als hij het in de raad niet voor elkaar kreeg, dan klom hij in de pen om als burger zijn ongenoegen te uiten. Het is een grove schande dat dit allemaal mogelijk is. Jarenlang zat Freke in de raad voor verschillende partijen. De LPF lijst Kees Freke en de oudere partij 55 Terneuzen. In 2018 werd Freke niet herkozen. Maar wie dacht dat hij afgelopen 4 jaar achter de geraniums zat, heeft het mis. Hij schreef maar liefst 4 boeken. En dit was zijn laatste. Recht beschermen tegen de macht der overheid. Wat is dat in u? Want daar zit iets in u waarom u toch even wil laten horen van jongens, dit is niet correct. Ja, dat klopt. Dat is een gevoel van rechtvaardigheid wat ik al heel jong heb ontwikkeld. Zeg maar door mijn achtergrond vroeger. Ik heb vroeg mijn vader verloren. En dan merk je ook hoe moeder alleen toch wat moeilijkheden onder ogen ziet. Dat gevoel van onrechtvaardigheid borrelde weer op tijdens de stikstofdiscussie. Freke richtte daarom weer een eigen partij op en wil daarmee een bondgenoot worden van de boer-burgerbeweging. Burgers en boeren die moeten de handen ineens slaan. Stikstof is natuurlijk een landelijk probleem. Hoe gaat u dat dan lokaal aanpakken? Ja, een bestemmingsplan, daar gaan wij over. Dus als er straks gronden, vruchtbare landbouwgronden overgezet moeten worden in bestemming woningbouw, dan zijn wij dus tegen. En dan zal ik alle invloed aanwenden die nodig is. Verder vindt de oud-LPF'er dat er geen ruimte is voor asielzoekers. En moet je niet bij hem zijn als je bijvoorbeeld voor windenergie bent.
De inmiddels 74-jarige Freke ziet het als noodzakelijk dat hij weer de politiek ingaat. Ja, er moeten wel dingen fout zijn. Hè? Anders hoef ik niet in actie. Dan kan ik rustig zo gaan zitten. Als er niks gebeurt. Er moeten stoelpoten zijn om aan te zagen. Juist, dat heeft je heel correct geformuleerd. Ik had het niet beter kunnen zeggen. En de gemeenteraadsverkiezingen zijn van 14 tot en met 16 maart. Net als mensen blijken nu ook steeds meer huisdieren te dik te zijn. Wat natuurlijk de kans op diabetes en andere ziektes vergroot. Het is belangrijk om op voeding en beweging van de dieren te letten. Ga maar even lekker zitten. Zit goed, zo braaf. Dit is Pip, de 12-jarige hond van Leida den Toonder. Een paar jaar geleden was Pip een stuk dikker. Daarom greep de dierenarts in. Zo, Pip mag verder komen hoor. Oké, kom maar. Goed zo. Oh, kijk eens, gaat het gebeuren, hè? Mag je de kamer in? Kom maar mee. Goed zo. Een paar jaar geleden was Pip een aantal kilo zwaarder. En je kan ook duidelijk zien dat er echt heel veel afgegaan is de afgelopen jaren. Goed zo. Ga maar eens lekker zitten. Goed zo. Pips baasje Leida zag haar hond steeds dikker worden en wist dat er snel iets moest veranderen. Je bent wel bezorgd, want je krijgt er natuurlijk meteen de waarschuwing bij van joh, als dit doorgaat en ze wordt dikker en dikker en dikker, dat verkort gewoon haar levensduur. Simpel zat, want dan gaan er allerlei organen gaan daar last van krijgen, de gewrichten zou ze last van krijgen. Dat is netjes. Oh, dat zijn nog mooie soepele gewrichten. Goed zo, gaat helemaal goed hè. Nou ja, toen zijn we gaan lijnen. Zij is gaan lijnen. Ik heb natuurlijk helemaal niks gedaan. Zij is gaan lijnen. En dat ging eigenlijk meteen goed. Ik heb haar net gewogen en ze zit keurig op de 10. Kijk eens, mooi. Dus, dat was ook de bedoeling inderdaad. Ja, dus dat is eigenlijk al heel lang zo dat het goed gaat. Wat mijn vrouw ook opmerkt is dat Pip een stuk energieker geworden is sinds ze de kilo kwijt is geraakt. Ja, dat is op zich logisch. Het gewicht is eraf. Dat is veel minder belastend voor haar gewrichten. En ja, ze hoeft ook minder mee te nemen. Dus dat wordt ze gelijk wat energieker van. Goed. En ze gaat enthousiast mee naar buiten. Ze gaat enthousiast mee naar buiten. Ze kan nog goed trappen lopen. Kijk. Toen ze heel klein was, toen at ze slecht. Toen wilde ze niet zo goed. En toen hebben we ons aangewend om altijd een hele dag door een bak met voedsel te laten staan. Dat sluipt er dan in en iedere keer als het leeg is, vul je het aan. En toen zijn we teruggegaan op gewoon braaf 2 keer per dag een bak eten. 's Morgens een bak, 's middags een bak. In deze tijd van thuiswerken is het belangrijk om scherp te blijven op de voeding en beweging van je dier. Je nieuwe levensstijl kan namelijk invloed hebben. Enerzijds wel, mensen zijn natuurlijk thuis en huisdieren komen dan sneller wat vragen van hun baasje. Anderzijds, doordat de baasjes vaker thuis zijn, worden dieren ook meer uitgelaten, wat weer een positief effect heeft op het gewicht. Uiteindelijk werkt het bij dieren hetzelfde als bij mensen. Het is net zoals bij ons, alles met mate. Dat is denk ik het meest belangrijke. En een dier die verwen je het meest door ermee te spelen en mee te wandelen. En niet altijd met belonen en voeding. Ja, het is gewoon een balans en dus iedere keer opnieuw wegen en dat bijsturen. Bedankt hoor, dag! Kom maar Pip, gaan we naar huis. Storm Franklin levert natuurlijk wel mooie foto's op. Zoals hier op het strand in Westkapelle. Het wordt gelukkig de komende dagen wat rustiger. De wind zakt de komende dagen naar windkracht 5. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.